Welcome, Scorpioniture. It is a positive week for you, jullie Scorpioniture. Jullie Scorpioniture have nou informatie over een boodschatten en wat de boodschatten heeft gedaan. Mensen recognize de logens of een boodschatten en een maag, een touwe moment. Een boodschatten en een maag dat het kan collaboreren, veranderen en een huge touwe moment, omdat mensen hebben verstand van boodschatten aan de maag en een connectie met boodschatten aan de maag. Dus dit zijn mensen op de workfloor, dat soort van situatie. In de center van de huis, en mensen recognize de logens. En als we kijken, stiermaker of steenbogen staan stevig in zijn schoenen over een zeer oneerlijk spelletje dat is gebeurd. Tegen een kind of wat mens heeft gecreëerd. Dus een stiermaker of steenbokperson staan stevig in zijn schoenen tegen een ram. Een ram. En wat een ram heeft tegen deze vrouw en haar familie heeft gedaan. Mensen stappen in en recognize de logens en dat een tweeling en een boodschatter was in de rol gestoken. Is zoiets als een boodschatter gebruiken een tweeling om some sort of a new start te krijgen. Mensen recognize de logens en deceptiveness van een maagman en een boodschattervrouw. Dus mensen nou, het is een situatie waar je supervisor, misschien is je partner, misschien je hebt een relatie met deze mensen. Mensen nou laten zien wat een Leo en een boodschatter heeft gedaan. Dat een Leo en een boodschatter hadden niet de waarheid gesproken. Een tweeling nou maakt zich zorgen over een groot problematische situatie. Een weeskal, een boodschatter en een Leo is nou in groot problemen. En een touwe moment komt op voor deze mensen. Mensen hebben heel veel data en informatie nou over een Leo en recognize hoe een Leo een nieuwe start uit kan krijgen. Een boodschatter en een maag is nou in maakt ze zorgen, omdat een boodschatter probeert some sort of a nieuwe start voor een maag. A touwe moment is hier omdat mensen recognize dat de boodschatter is niet de eigenaar van een zaak en ook is niet de maag. Dus de boodschatter nou is onto een maag en recognize dat een maag uit de waarheid niet gesproken. Mensen in authority krijgen een grip en recognize wat het gespel, hoeveel geld is verloren, hoeveel geld was genomen van een Scorpion en jullie Scorpion en die gaat het even in balance brengen. Een zeer touwe moment komt op in de huis van maagmensen. Dus als je een baas is een maag, als je hebt problemen met de maag, problematische situatie, als je bent in een relatie met de maag, problematische situatie. Mensen accumulate heel veel data en informatie over een maag en some sort of run van een maag, dat een maag een heleboel aanvragen, licenses, aanvraag, documentatie, informatie. Een maag en een stier uit collaboreren en creëer heel veel vergunning voor mensen. Dat was niet gebaseerd op de juiste feiten. Mensen in authority nou hebben een maag en een stier gepakt voor de doorgeven van vergunning, werkpermit en verschillende vergunningen. Dat was niet gekeurd door de juiste mensen. Dus hier een grote touwe moment komt op, omdat nou een maagperson is in een heleboel problemen en een maagperson nou recognize dat mensen in authority is nou op te komen wat ze heeft gedaan. Een stier en een stierman en een maagman is in een heleboel problemen. Jullie worden succesvol over deze stier en maagman. De rechter komt binnen en slaat deze bedrijf dat een stier en een maagman dik. Vanwege dat ze recognize dat deze stier en deze maagman had dingen gedaan. Dat was niet door de bocht. Dus we nou recognize huge problemen dat een boodschappenvrouw, een leervrouw en een ramman
heeft gecreëerd. Nou, deze ramman hebben is Scorpion, jullie Scorpion teken gewerkt. En jullie Scorpion krijgt grote succes om achter te komen wie had daarachter gezeten. Communicatie vanuit de House of E kreeg gaat even ramman opgegeven om uit some sort of a problematic situatie uit te komen. Dus ik zie voor jullie Scorpion een nieuw start komt en je wordt succesvol overkomen. Leo en ramman. Mensen hebben echt heel veel data en informatie over wat deze mensen hebben gedaan. Hoe deze mensen hebben gecreëerd heel veel chaos. En hoeveel hebben deze mensen verdiend over de rug van jullie Scorpion. Dus data en informatie komt op. Dus nou, mensen recognize wie een jong Leo is. En hoe een jong Leo is on some sort of a new contractual overeenkomst gekomen. En die recognize dat een jong Leo gebruikt een Scorpion data en informatie om some sort of a new start te krijgen. Mensen recognize dat de stembok is de moeder van jullie Scorpion. En dat jullie Scorpion woont niet in Nederland. Nou, mensen recognize deze persoon woont niet in Nederland. Dus hoe deze persoon en nou mensen recognize dat de stembok recognize wat een ram heeft gedaan. En het touwmoment is hier voor een ram en een maag. Omdat de ram en een maag has data en informatie over deze persoon genomen. E-mail, data, informatie. En mensen recognize dat de boodschapper was hier achter. En de boodschapper was degene dat geeft een Leo en een tweeling een heleboel documentatie. En help een maag some sort of a vergunning te krijgen. En mensen dan recognize dat de boodschapper zakenvrouw het houden moment, omdat mensen recognize wat deze boodschap de zakenvrouw zit om te doen. Dus mensen in authority nou neem en beëindig some sort of a network dat was gerun bij een maagman. Mensen recognize dat een maagzaakman run some sort of a network met een boodschapper en wat ze hebben gedaan, omdat ze hebben heel veel data en informatie van familie en mensen en gebruik het om vergunning voor andere mensen te creëren, oké? A huge success voor jullie Scorpion mensen, omdat jullie Scorpion mensen now recognize that a ram man, hoe a ram man is met deze mensen in aanraking gekomen. Mensen in authority Venus, ik zie dat Venus in Waterman. Venus in Waterman beschermt een Scorpion en beschermt de repetition van een Scorpion. En een Scorpion is blij dat een stembok of een boss of supervisor of stevig in zijn schoenen gestaan tegen een situatie. Zodra mensen kunnen zien wat gebeurt achter de schermen. Omdat er was heel veel. Omdat mensen krijgen data en informatie. As you recognize, de energie van de hermit heeft mee te maken met een maag en een Scorpion. Nou komt achter wat een boodschapper heeft gedaan. Dus een boodschapper gebruikt de data en informatie van een stembokvrouw om te geven aan anderen. And a maagman was behind all this. En het touwe moment komt voor een maagman, maar ook voor een boodschapperman. Omdat mensen nou recognize wat is gebeurd. Bescherming is hier voor een Scorpion en zijn family. No communicatie van een crave. Geef op wat een ramman heeft gedaan. Hoe een ramman samen met een maagman heeft some soort van zaak opgezet met een boodschappervrouw en hoe ze verdient daar over de rug van onder mensen aan de volste benodigdheid. Een huge succes over een ramman, omdat mensen krijgen heleboel data en informatie over een ramman en wat de ramman heeft gedaan. Dus ik zie dat jullie Scorpion is blij om wat is gebeurd, omdat als het was niet door
een Stenbok-vrouw, dat jullie het niet zou weten wat was aan de hand. En deze persoon en zijn partner is door heel veel meegemaakt, omdat ram en boodschappen creëer heel veel chaos. Dus ik zie dat ram en Leo is nou in een heleboel problematische situatie, omdat deze ram en deze Leo hebben een Stenbok-vrouw tegengewerkt voor een heel lange tijd. En tweeling nou recognize de logens en deceptiveness en hoe die boodschappen gebruiken ze om some sort of a new start te krijgen. En eind voor een Leo en een boodschappen zaken. Eind voor een ram-vrouw in een corporation institution die recognize de logens en deceptiveness van een ram-vrouw en wat de ram-vrouw heeft gedaan. Venus is in tweeling, Venus is in Scorpion, Venus is in Waterman. Dus deze mensen gaat jullie Scorpion om te helpen uit some sort of a problematic situatie. En mensen gaat echt achterkomen wat een stierman en een maagman zat te doen. En hoe deze mensen creëren vergunning, mogelijkheid voor zichzelf. En hoe ze hebben andere family have tegengewerkt. Dus een huge succes voor jullie Scorpion. En jullie Scorpion is blij om achter te komen wat deze maakman en hoe deze maakman heeft gegaan. Misschien is je man, misschien is je ex. Maar een zeer groot tower moment komt op en jullie worden succesvol overkomen een ram en wat een ram en een crave heeft gedaan. A tower moment is hier omdat mensen recognize het is niet de zaak van een Leo of een boodschatter. Oké. Een contour voor een maakman is nou dik gegooid en jullie Scorpion worden verlossen van een zeer deceptive play. Heel veel geld gaat terug. Waterman mensen gaat nou recognize hoeveel was genomen van een family. En die gaat het even in balance brengen. Namaste.